Het jocht er een dag naar de bron triest uit bij visverwerkingsbedrijf Sterkenburg in Lauwerzeeg. De ravage is groot. De bron, die juist de hele dag dwarren, had een soort skeer veroorzaken. Gisteren rond een uur of 10 's ochtends kregen we een melding van een brand bij Sterkenburg Vis en Lauwersoog. Eenmaal ter plaatse bleek dat het toch om een grote brand ging. We hadden in de middag moeite om de brandhaard te vinden. Dat is uiteindelijk gelukt en dat heeft zijn vruchten afgeworpen, waardoor we rond 5 uur het sein brandmeester konden geven. Ze binnen verslijnen op Lauwerzeeg. Net alleen de familie Sterkenburg, maar ook de ondernemers uit het dorp. Sneu zou het de dag van de garnaal wezen. Meer dan 30.000 bezoekers komen er oors op aan, maar het feest is krast. Maar dat afbreken, dat gaat met pijn in het hart. Je bent hier 10 maanden heb je hier naartoe gewerkt om dit allemaal voor elkaar te krijgen. En dan in het zicht van de haven, letterlijk in het zicht van de haven, gaat het niet door. En als je dan ook nog naar de weersverwachtingen kijkt voor het komend weekend, dan waren we waren eigenlijk in hoera-stemming. Het hele zaakje lag in de eerste en als je dit nou ziet, dat is puur ellende. Dan zeg je, ja, dan wil je geen feest vieren meer. Want dat weet voor u wel. We gaan heel hier eigenlijk ben we er ook bezig geweest om met al je rapporten te zetten. En weer alles mooi, groen, echt al hier content. Maar om dat te zeggen, dit nou uit te vuren, nee, dat is geen tijd ervoor. Het is de dag van de garnaal. We zijn maar met 9 man in het bestuur en alle 9 zijn zo betrokken. En dat het niet doorgaat. Dat is nog daar naartoe. Maar met zoiets achter je, dat het brandt, dat kan je niet bevatten. Dus het is gewoon hard. De technische recherche doet nog onderzoek naar de correcte oorzaak van de bron.